Gratis peuteropvang voor Zeeuws-Vlaamse kinderen blijkt voor ouders en kinderen een succes. Ik vind het heel goed dat het er is voor kinderen nu. Voor mijn kindje ook. Dan kan hij samenspelen met andere kinderen. Ik vind het goed voor de ontwikkeling. En verder in deze Zeeland nu. De provincie gaat het nu zelf onderzoeken. En actie voor aankoop van geboortehuis. Goedenavond. Gratis voorschoolse peuteropvang in Zeeuws-Vlaanderen. Ooit opgezet om kinderen in Zeeuws-Vlaanderen te binden aan het Nederlandse onderwijs en te voorkomen dat ze naar scholen in België gaan die veel faciliteiten bieden. De gratis voorschoolse peuteropvang is nu zo'n groot succes, ook voor de kinderen zelf, dat er meer aanmeldingen zijn dan verwacht. De opvang in Hulst heeft zelfs extra geld nodig om de kinderen opvang te bieden. Genoeg peuters in de kring bij de start van de dag. En die drukte is meer dan normaal, want de gratis voorschoolse opvang in de gemeente Hulst is zo'n succes dat er bijna 10% meer kinderen dan verwacht zijn aangemeld. We hadden 70% ingeschat en we hebben 79%. En wat vooral heel erg goed is dat het wel heel laagdrempelig is. Dus alle peuters die in die leeftijdscategorie kunnen komen, zonder dat je de kinderopvangtoeslag moet aanvragen. Want het gaat erom dat we kinderen meer kansen willen bieden. En kinderen leren van elkaar en leren van de setting waarin ze hierin zijn en het aanbod wat ze krijgen. De gemeente Hulst heeft geluisterd naar de hoge nood en de voorschoolse opvang krijgt er geld bij. Het gaat om een bedrag van €90.000 dat er extra bij komt. Dat extra geld is nodig omdat nu alle kinderopvangorganisaties daaraan mee kunnen doen. En we zien ook dat kinderen met een taalachterstand ons ook makkelijker weten te vinden. Want er zijn ook wel kinderen waarvan niet allebei de ouders werken. Het toch wat ingewikkelder is om bij ons te komen. En die bereiken we nu wel. Niet alleen in de gemeente Hulst zijn er meer aanmeldingen. Ook in de gemeente Sluis en Terneuzen is de gratis voorschoolse opvang een succes. Deze gemeenten hadden daar financieel al ruimte voor vrijgemaakt. En de ouders zijn er ook blij mee. Ik vind het heel goed dat het er is voor kinderen nu. Voor mijn kindje ook. Dan kan hij samenspelen met andere kinderen. Ik vind het goed voor de ontwikkeling. Ja, ik denk, vind ik heel belangrijk. Want als we dat niet doen, dan kunnen niet beide ouders werken. En dat lijkt mij belangrijk gezien de arbeidstekort in Nederland vandaag de dag. Stel nou dat deze gratis voorschoolse opvang niet was geweest. Had u er dan ook zoveel gebruik van gemaakt? Of had u dan andere keuzes gemaakt? Dan denk ik dat we misschien toch ook wel wat vaker naar opa en oma hadden gekeken. Van, goh, zouden jullie een keer willen oppassen? Of zou het een keertje extra kunnen? Of dan toch zelf proberen iets te regelen. Maar nu dat dit wordt aangeboden is het wel echt een grote meerwaarde. Dus dan is het de keuze makkelijker gemaakt. Dan gaat hij sowieso die dagen naar de opvang. En de voorschoolse opvang is niet alleen handig voor de ouders. Het is ook een belangrijk onderdeel in de opvoeding van het nog jonge kind. En dat zien ze al bij de gratis opvang. Ja, dat is heel erg belangrijk om ervoor te zorgen dat er geen ontwikkelachterstanden ontstaan. Dus eigenlijk alle kinderen, zoveel mogelijk kinderen, een gelijke kans te geven op een goede start in ontwikkeling. Dus voor nu, maar ook straks voor de basisschool en ook later in het leven. Landelijk wordt er ook al jaren over gratis opvang gesproken. Maar echt gratis wordt het voorlopig nog niet. Het aanbod van de gratis voorschoolse opvang in de Zeeuws-Vlaamse gemeente duurt 2 jaar en loopt nog tot eind 2026. Tegen een 37-jarige man uit Goes is voor de Middelburgse rechtbank 3 jaar cel geëist, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. De man gooide afgelopen mei een cobra naar een terras op de markt in Middelburg. Het projectiel kwam bij iemand op schoot terecht die nog maar net op tijd kon wegspringen. Poging tot doodslag vindt het Openbaar Ministerie. De man had eerder die dag in zijn eigen woning in Middelburg ook 2 cobra's laten afgaan, waardoor er daar brand ontstond. En de verdachte verklaarde tijdens de zitting dat hij in die tijd een burn-out had en cocaïne gebruikte om op de been te blijven. De provincie Zeeland moet zelf initiatief nemen voor de komst van kleine kerncentrales, ook wel SMR's genoemd. Dat staat in een rapport dat in opdracht van de provincie is gemaakt. Het kabinet heeft Zeeland aangewezen als mogelijke locatie voor 2 grote kerncentrales. Maar de provincie wil zelf ook kijken naar extra kleinere versies erbij, die trouwens nog volop in ontwikkeling zijn. De kansrijkheid van de SMR moet natuurlijk nog helemaal blijken, maar in de basis zien wij die kansen zeker en willen we dus ook als Zeeland daar een rol in spelen.
Maar als het nog helemaal moet blijken, waarom zetten jullie daar dan nu al zo erg op in? Omdat nu iedereen ermee bezig is. En je ziet dat andere landen die stap naar voren ook zetten. Het is niet meer luchtfietserij, het is daadwerkelijk realiseerbaar. Nou, dan moet je niet wachten tot alle andere Europese landen de stap naar voren zetten. En als Nederland denken, we zien later wel. En waarom denken jullie niet, dit is goede technologie, maar dit kunnen de bedrijven eigenlijk zelf wel oplossen? Uiteindelijk zullen de bedrijven zelf ook echt gaan investeren in dit soort ontwikkelingen. Maar de eerste stap is al die partijen die noodzakelijk zijn bij elkaar brengen. En in dat bij elkaar brengen hebben we als overheid een belangrijke rol. Volgens de provincie zouden die eerste kleine kerncentrales er in 2035 kunnen staan. Het geboortehuis van Annie M. G. Schmid in Capelle opnieuw tot leven brengen. Dat is het ultieme doel van Hendrik Flikweert uit het dorp. Ze heeft grote plannen met het geboortehuis, maar daarvoor moet ze wel het pand eerst kopen. En daarom is ze met een inzamelingsactie gestart. Het streepbedrag €550.000. Het geboortehuis van Annie M. G. Schmid ziet er momenteel zo uit. Maar als het aan haar ligt, komt daar snel verandering in. Het moet een sociale ontmoetingsplek worden, waar ook van alles te bewonderen is over Annie M. G. Schmid. Er is gewoon enorm veel draagvlak. En niet alleen binnen Capelle, maar ook gewoon in heel de provincie. En dat is gewoon heel hartverwarmend om door te zetten. Haar plan krijgt al veel steun van bekende Nederlanders, als Freek de Jonge, Jan-Peter Balkenende en Katinka Polderman. Maar om alles voor elkaar te krijgen, moet ze wel eerst het pand kopen. En daarom vraagt ze ruim €500.000. Zeker veel geld. En dat realiseren wij ons ook heel goed. Maar Annie is wel van ons allemaal, dus we willen het wel proberen. En als het lukt, ligt er al het een en ander in het verschiet. Zo is de piano van Harry Bannink, waarmee Schmid meerdere musicals schreef, al geschonken. Die staat in Amsterdam te wachten. En als het een succes is, dan wordt die vanuit Amsterdam naar hier vervoerd. Op zaterdag 17 januari komt de inzamelingsactie online en zal duidelijk worden of er genoeg geld wordt opgebracht. De populairste babynamen waren vorig jaar in Zeeland Noah voor jongens en Anna voor meisjes. Dat blijkt uit de jaarlijkse namenlijst van de Sociale Verzekeringsbank. Noah is ook landelijk de meest gekozen jongensnaam, maar Anna, die dus nu in Zeeland het populairst is, staat landelijk pas op een 21ste plek. Vorig jaar waren in Zeeland Liam en Maria nog de meest gegeven namen, maar die namen zijn flink gezakt op de Zeeuwse ranglijst. In Arnhemuiden staat restaurant Harbour Village op het gelijknamige bungalowpark al jaren leeg. In die zin, er is geen exploitant, dus ook geen gasten, maar het restaurant aan het Veersemeer is wel volledig ingericht. Een restaurant aan het water, aan het Veersemeer. Met aan alle kanten uitzicht over het Veersemeer. Mooie terrassen. Ik denk, mooier wordt het niet. Het is makkelijk praten voor de makelaar, maar het is zeker een van de meest bijzondere restaurants in Zeeland. Buiten de ligging is het zeker de inrichting, omdat alles is gedaan met de beste en waarschijnlijk ook wel de duurste alternatieven die er zijn. Er zit alleen één flinke adder onder het gras. De zaak staat al 3 jaar leeg. Er is namelijk niemand die het wil huren. En dat heeft volgens Brinkman meerdere oorzaken. Ik denk toch wel de drempel. Je hebt personeel nodig, je hebt wat eigen geld nodig. Ja, de zaak is best wel groot. Nou zijn er meer grote zaken aan het Veersemeer. En ik denk als je kijkt naar de strandpaviljoens die we allemaal kennen aan de Zeeuwse kust, zijn ook groot. Dus het is allemaal goed in te vullen hoor. Het is echt wat te doen, maar je moet het even durven. Daarnaast zal degene die het dus aandurft zich volgens Brinkman moeten onderscheiden. Naar mijn idee hoeft het geen sterrenzaak te zijn, want daar is het te groot voor. Maar ik denk wel dat alles wat je hier serveert moet zijn zoals de interieur en de uitstraling daarvan. Het moet topkwaliteit zijn. Van een tosti tot een halve kreeft. Als ik hier met mijn bootje voorbij kom en ik stap in mijn korte broekje, dan wil ik geen wit linnen op de tafel. Maar dan, wat ik dan eet, dat moet wel gewoon goed zijn. Het restaurant is helemaal ingericht alsof het direct in gebruik kan worden genomen. Het heeft wel wat liefde nodig natuurlijk. Je hebt het glaswerk, de keuken, alles moet een keertje weer door de vaatwasser. En ik weet dat die pandeigenaar dat ook wel doet. Af en toe laat hij ook een schoonmaakploeg er doorheen. Maar ja, het heeft gewoon een exploitant nodig. Er is ook wel interesse, maar dat heeft nog niet geleid tot een overeenstemming. De laatste was een jonge kok.
Echt wel gedreven, goed bezig met zijn vak. Had ook wel een team, dus die kon dat team gewoon meenemen. Alleen, ik was op een zondagmorgen met de hond aan het lopen, telefoon ging. Hij belde, ik zei, joh, wat doet erop? Hij zegt, Bart, ik durf het niet. Dus verder zoeken. Brinkman is niet bang dat de zaak de komende jaren leeg blijft staan en langzaam verandert in een spookrarestaurant. Ik denk dat er wordt steeds meer aandacht gegeven aan de provincie Zeeland. Hoe toerisme en de recreatie, horeca, alles wordt beter, stijgt. Meer mensen, ja, dan is het gewoon goed. Hij is dus positief, maar het is voor hem wel voor het eerst dat een pand zo lang leeg staat en een opgave om een geschikte huurder te vinden. Nog nooit meegemaakt en ook echt wel een uitdaging voor mij om daar iemand voor te vinden. Maar dat lukt me wel. Alleen het is moeilijk. Ja, en degene die zeggen, ja, daar kan ik wel wat mee met dit restaurant. De vraagprijs voor het hele project is 4 miljoen euro. Veel sneeuw was vanochtend al verdwenen, al kon het plaatselijk nog behoorlijk glad zijn. En in de loop van de dag werd de bewolking vanuit het zuiden steeds dikker. Er komt een storm op ons af met de naam Goretti, die eerst over Groot-Brittannië trekt. Daar hebben we morgen een beetje last van. Zaterdag kan het dan opnieuw vanuit het noordoosten gaan sneeuwen. En zondag wordt dan ook meteen een stukje kouder. En meer verhalen uit Zeeland op onze site, de app en de social media kanalen. Lees daar het verhaal van de familie van Daniel van Vliet, die vandaag te gast was in de Zeeuwse Kamer op onze radio. De familie vertelde over de dood van Daniel en het onderzoek dat zij wil, omdat het volgens hen geen ongeluk is, maar om een misdrijf gaat. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond en tot morgen.